Dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen snel, die helpt. Pieter maakt je huiswerk, hij kan zien als je het onverschrijft. Goedemiddag, hier HAVO, wiskunde B. Welkom bij wiskunde met meneer Snel. Vandaag wil ik het hebben over hoe je een hellinggraafiek schetst. En ik wil niet alleen vertellen hoe je dat schetst, ik wil ook aan jullie duidelijk proberen te maken wat het eigenlijk is. Want die hellinggraafieken die zijn vet belangrijk verderop in het hoofdstuk. Daar gaan we echt heel erg veel mee doen dit jaar. Dus ik denk dat het goed zou zijn dat het bij mensen een beetje aankomt van wat het eigenlijk voor iets is. Dus daarom ga ik het op een wat slome manier een beetje proberen te laten zien. Daar heb ik een functie voor bedacht. X tot de derde plus x kwadraat min 4x min 1. En ik heb hier het window van de grafische rekenmachine getekend. Van min 3 tot 3 en van min 10 tot 10. En ik wil eerst dat ding gewoon eens eventjes schetsen. Dus we gaan even naar de grafische rekenmachine toe. Ik zorg dat je hem op de video ook kan zien. En we gaan hem gewoon even invoeren. Oh, hij staat er al. Ja. Dit is hem dus. X tot de derde plus x kwadraat min 4x min 1. Als je mee wil doen, dan mag je hem dus intoetsen. En om te zorgen dat ik niet te snel ga, heb ik hem weggehaald. Dan ga ik hem nu echt zelf intoetsen. X tot de derde. Ja. Plus x kwadraat. Min 4x. Min 1. Deze kant dien. Oké. Het window, dit is dus wat je krijgt als je op i is drukt, hè? Hier staat hij. Het window, dat moet lopen op de x-as van min 3 tot 3 en op de y-as van min 10 tot 10. Dat kan je invullen bij window. Dus je klikt op het knopje window, dan krijg je hier het window in beeld. Ik heb hem hier al staan. X loopt van min 3 tot 3 en de y loopt van min 10 tot 10. En dat heb ik hier ook al staan, ik toets hem nog even in om te voorkomen dat ik te snel ga. Dus die vier dingen moet je aanpassen. Die x-skul en die y-skul, die kun je gewoon op 1 laten staan. Die zijn niet zo belangrijk. Het gaat om de x-min, de x-max, de y-min en de y-max. Oké. Nou, als je dan op graph drukt, deze knop hier, dan krijg je dat grafiekje. En dat neem ik even over op bord. Zo. Ja, en nu ga ik iets doen waarvan je in eerste instantie dacht van ja, maar meneer Snel, wat gieten we hier nou in vreesnaam mee op, wat een onzin is dit. Ja? Maar toch ga ik het doen. Ik wil graag de richtingscoëfficiënt van de raaklijn weten bij al deze waarden van x. En er was een manier voor om dat op je rekenmachientje te ontdekken. En ik had jullie wel een filmpje gegeven waar ik dat had uitgelegd, maar ik heb het nog niet echt aan jullie uitgelegd. Dus dat ga ik nu even laten zien hoe dat op je rekenmachine werkt. Dus stel je voor dat je bij x is min 3 de richtingscoëfficiënt wil weten van de raaklijn. Dan ga je op je rekenmachine naar kalk. Dus second en dan trace. Het kalkmenu, dat ken je wel. En in dat kalkmenu zit optie 6. En dat heet di gedeeld door dx. Maar je spreekt het uit als di dx. Ja? Druk je op enter. En dan moet je nu, het lijkt net of er niks gebeurt, hè? Maar je moet nu de x invullen waarbij je de richtingscoëfficiënt van de raaklijn wil weten. Dus je toetst in min 3. En dan komt het hier onderaan beeld, komt het opeens daar te staan. Druk je op enter en dan zegt hij di dx is 17,00001, maar ik noteer dat als 17. Dus dat betekent dat de richtingscoëfficiënt van de raaklijn in dit punt is 17. Ja? En dat wil ik niet alleen in dit punt, dat wil ik in al die punten. Dus voor de mensen die dat zelf een paar keer willen proberen, die mogen met mij meedoen. Ik ga nu in de punten van 2 tot en met 3 ook die di dx doen op die rekenmachine. En als je het één keer niet volgt, kan je de volgende keer meekijken. Ik ga wel steeds wat sneller natuurlijk, nu nog even langzaam. Dus, richtingscoëfficiënt van de raaklijn op de rekenmachine. Je doet second trace, optie 6. Je kan er met de pijltjes naartoe. Je kan ook meteen op 6 drukken. Dan toets je de x-coördinaat in die je wil. Nou, ik wil nu min 2, dat staat in mijn tabel. Hè? En dan geeft hij als antwoord dat het 4 is. 4,00001, maar ik schrijf het gewoon op als 4. Dus de richtingscoëfficiënt van de raaklijn in dit punt is 4. Oké. Nou, dat doe ik ook met min 1. Dus, dan ga ik... Ja, Thijs. Wat bereken je? Je berekent de richtingscoëfficiënt die de raaklijn heeft. Dus, ja, je zegt, oh, maar ik denk niet dat het heel erg helder is. Kijk. Als hier een grafiek is, ja, en ik wil in dit punt de formule opstellen van de raaklijn. De formule van de raaklijn is altijd i is ax plus b. Dit kan je trouwens op het filmpje niet zien, dat is een beetje jammer. Ik kan het beter hier doen, wacht even. Dus je hebt hier een grafiek, ja? Oké.
Stel je voor dat je raaklijn wil weten in dit punt. De formule van de raaklijn is dit. En die raaklijn heeft de richtingscoëfficiënt. Als die richtingscoëfficiënt negatief is, dan is het geen raaklijn, dan snijdt hij gewoon. Hè? Als de richtingscoëfficiënt te klein is, ja, dan raakt hij ook niet. Hij raakt alleen maar die richtingscoëfficiënt hier de juiste waarde heeft. En die richtingscoëfficiënt kon je berekenen door een differentiecoëfficiënt te pakken met zo'n kleine breedte, met zo'n 0,01, weet je wel? Dat hebben we ergens in het hoofdstuk gedaan. Nou, jouw rekenmachine kan dat ook. Dus in plaats van dat jij met je differentiecoëfficiënt gaat zitten kloten, kan je gewoon aan je rekenmachine vragen van nou, reken eens uit wat de richtingscoëfficiënt is van de raaklijn in dat punt. Dus dat is wat we eigenlijk doen. Dat hadden we vorige les al gedaan, maar ik heb dat ongeveer vergeten en ik leg het gewoon opnieuw uit. Dus, helder Thijs? Oké, goede vraag. Dankjewel. En dit soort vragen vind ik fijn. Ja? Oké. Goed. We waren bezig met die DIDX in min 1. Dus we doen second calc, optie 6, vul in min 1. En nu gaat het wat sneller natuurlijk. En dan is de helling min 3. Nou, dat doe ik dan ook nog even bij 0, 1, 2 en 3. Dus, second calc, optie 6, 0, enter, geeft een helling van 4. Wat schiet er hier nou op, meneer? We weten het toch wel? Nee, want ik wil echt eventjes dit helemaal doen, want dat vind ik belangrijk. En dan second calc, optie 6, 1 invullen. 1 enter, geeft 1. Oh, dat is wel verrassend. Oké. En bij 2... Even kijken, dus second calc optie 6, 2 invullen, geeft DIDX van 12. En dan moet ik nog die 3 invullen en dan kunnen we verder. Oké, even kijken. Dus second trace optie 6, 3 invullen en de richtingscoëfficiënt van de raaklijn is 29. Oké. Nou, dus tot zover duidelijk wat ik heb gedaan. Ik heb... Dus bij al deze punten heb ik gezegd van, nou, wat is de richtingscoëfficiënt van de raaklijn? En bij al die punten krijg je de richtingscoëfficiënt van de raaklijn. Die raaklijn is eerst heel steil, dan wordt die minder steil. Dan gaat die opeens een dalende raaklijn. Kijk, hier daalt de raaklijn, zie je dat? Gaat naar beneden. Wat is nou de hellinggrafiek? Nou, de hellinggrafiek is niets anders dan dat je van deze tabel een grafiek maakt. Dus dat ga ik even doen. Dit is... de x-as, dit is de helling. En die x loopt van min 3 tot 3. De y loopt van min 10 tot... Tot 30, hè. En negatief loopt hij maar tot min 3 of zo. Zo, hoppakee. En dan kan ik het tekenen. Bij min 3 is het 17. Bij min 2 is het 4. Bij min 1 is het min 3. Min 3. Bij 0 is het weer 4. Bij 1. Oh, dit kan helemaal niet. Wat? Nee, maar ik heb deze dingen goed uitgerekend. Wacht even kijken als ik 0 invul. Zie, voor de mensen die bang zijn dat het snel gaat, gaat het nu een stuk langzamer. Dus we gaan nog een keer de richtingscoëfficiënt breken naar bij 0. Zo. 0 invullen. En de helling is min 4. Oh. En wat is het bij 1 dan? Even kijken hoor. Dus DIDX. Trace optie 6. Bij 1. En dan is het... Nee. Nee, want ik moet optie 6 doen. Dat is 1. Oké, die zijn alweer goed. Oké, goed. Dus, we gaan verder. Die ene was fout. Dus, bij 0 is het min 1. Bij 1 is het 1. Oh ja, bij 0 is het min 4. Want je had net, ik had het net opnieuw berekend, toch? Ja. Oké. Okay.
Oké, nou voor de zekerheid check ik eventjes op een andere manier of die getallen hier kloppen en dan ga ik verder. 17, 4, min 3, min 4, 1. Ja, oké. Dus, even terugspoelen mensen. We hebben die tabel en ik ga nu van die tabel een grafiek maken. En die grafiek is de hellinggrafiek. Ik doe het als volgt. Dit is de x-as, dit is de hellingas. De hellingas loopt van min 3, of eigenlijk van min 4, tot 30. En de x-as loopt min 3, min 2, min 1, 1, 2, 3. En ik neem de getallen in de tabel over op het plaatje. Lieve dames achterin, probeer nog even de mond te houden alsjeblieft, hè. Ja. Oké, dus bij min 3 was het 17, zit hier ergens. Bij min 2 was het 4, dus zit hier ergens. Bij min 1 was het min 3, bij 0 is het min 4, bij 1 is het 1, bij 2 is het 12, hier ergens, en bij 3 is het 29. Zie je die punten? Ja, die punten kun je aan elkaar vastmaken. En dit is de hellinggrafiek van dat ding. Deze geeft mij, deze geeft mij voor elke waarde van x de richtingscoëfficiënt van de raaklijn. Niet alleen maar in die punten, maar ook die punten daartussen geeft het een goede benadering. Dus een hellinggrafiek is een grafiek van de tabel die bij elke waarde van x de richtingscoëfficiënt van de raaklijn heeft. En dan zeg je, ja maar meneer, het is wel heel erg vet veel werk om, als je van zo'n ding de hellinggrafiek wil tekenen, om helemaal zo'n stomme tabel te maken, helemaal die y, die x doen, nog fouten doen ook, en dan zo'n grafiek te maken. Kan dat niet makkelijker? Oké, nou. Dan heb ik goed nieuws voor jullie, het kan makkelijker. En dat is wat ik eigenlijk van plan was vandaag uit te leggen. Dit was allemaal herhaling. Herhaling en inleiding. Nu komt hetgene wat ik eigenlijk wilde doen. Wat ik eigenlijk wilde doen was dit. Ik maak een schetsje van die grafiek, die loopt zo. X, Y. En nu komt de hellinggrafiek. Oké. Nou, het tekenen van een hellinggrafiek is eigenlijk best wel makkelijk. Want er zijn namelijk twee punten waar de helling nul is van dit ding. Weten jullie welke twee punten de helling nul is? Ja, in de toppen. Hier is de helling van de raaklijn nul. Want als ik daar een raaklijn teken, is het een platte lijn. Een horizontale lijn heeft helling nul. Nou, er is nog zo'n ander punt, hier ook. Ja? Nou. Omdat de helling nul is, weet ik dat de hellinggrafiek daar ook nul is. Ja? En nou zeg je, ja meneer, maar twee punten van de hellinggrafiek. Het schiet helemaal geen donder op. Het schiet wel op. Kijk maar. Die helling hier. Is de helling hier positief of negatief? Stijgt deze grafiek of daalt deze grafiek hier? Ja, die helling is positief. Oké, hier. Die helling is negatief. En hier? Positief. Nou, als er wordt gevraagd... Als er wordt gevraagd, maak een schets. Nee, Femme. Niet meteen doorgaan als ik er wat van heb gezegd. Hè? Gewoon je mond even houden. Kan je dat? Goed zo. Oké. Dus ik heb nu alleen maar vijf dingen gedaan. Ik heb gekeken wanneer de helling nul is. En ik heb gekeken of die grafiek stijgt of daalt. Het enige wat ik nu hoef te doen, is een grafiekje tekenen die hier positief is, hier negatief en hier positief. En dit is een schets van de hellinggrafiek. En je ziet dat hier hetzelfde uitziet als die. De mout heeft een opmerking. Nou kijk, de helling is positief. Dus deze heeft hier bijvoorbeeld die helling... Van 17, weet je nog? En hier wordt die helling steeds lager. Hier is de helling 0. Dus de helling is eerst heel groot. En deze grafiek gaat steeds minder steil. En hier is de helling 0. Dus als ik een grafiek teken van de helling, dan moet die grafiek zelf omlaag gaan. Je bent niet overtuigd. Ben je het met me eens dat deze getallen 17, 4, min 3, min 4, dat die omlaag gaan? Oké, want deze getalletjes hier, dat is de helling van die grafiek op deze punten. Die 17 is de helling hier, die 4 is de helling daar, dat hadden we op de rekenmachine laten zien.
Dus omdat die helling is hier positief, maar hij daalt. Hij gaat van 17 naar 4. Dus als ik een grafiek maak van de helling, dan is die helling hier de hele tijd positief in dit gebied, maar die helling wordt wel steeds kleiner. Dus omdat hij stijgt, is hij positief. Heren, moet dat nou? Voegt toch helemaal niks toe? Nee. Oké. Dus, maar... En als ik nou alleen hier ben, hiervan, kan je, de helling is hier 0, de helling is hier 0 en de helling is hier positief, hier negatief en hier positief. Vind je dat wel oké? Oké. Maar als ik een grafiek heb die van positief naar negatief gaat, dan moet die toch zo gaan? Nou ja, en als ik een grafiek heb die van negatief naar positief gaat, dan moet die zo gaan. En dan kan ik ze gewoon aan elkaar maken en dan heb ik mijn hellinggrafiek. Dus het is een beetje tegenintuïtief. Intuïtief, maar als je nadenkt over wat die grafiek hier doet en wat die daar doet, dan kan je eigenlijk niet misgaan. Oké, goede vraag, dankjewel, Maud. Oké, dus dit is wat het boek nu wil dat je doet. Er is nog één klein dingetje, maar dat lijkt me leuk om dat donderdag te doen bij het bespreken van de sommen, want ik wil ook even een som bespreken hiervan. Ik wil nog één dingetje laten zien, namelijk hoe je dit op je grafische rekenmachine ook kan doen in één keer. Daar is ook een gekke knop voor. Dat hoort bij de theorie die ik volgende les uitleg, maar ik geef nu alvast een vooruitblik. Komt-ie. Je kan op je rekenmachine naar IIS gaan. Ja. En dan kan je bij I2 nog iets geks invullen, namelijk NDRIF. NDRIF. NDRIF staat in mat. Dus je drukt knopje mat en onderaan hier bij optie 8 staat NDRIF. Oké. Dan doe je enter en dan krijg je een heel eng ding. Dan moet je helemaal invullen. En ik laat per ding zien hoe je het moet invullen. Ja? Dus dit is matmenu optie 8. Ik ben een beetje verbaasd, Samir A. Oké. Nou, onderin dit ding, waar dat dingetje knippert, toets je een X in. Dus gewoon deze X. Tussen de haakjes hier moet je I1 hebben. En I1 zit verstopt in het vars menu. Dus je klikt op vars. Dan ga je opzij naar IVARS, ja, want dit zijn een soort tabbladen, en je neemt het middelste tabblad IVARS, en dan kies je in het middelste tabblad Function, en dan heb je een rijtje met alle namen van functies, en dan kies je I1. Dus als ik het snel zeg, dan is het VARS, IVARS, Function, I1. En dat vind je dus in het VARS menu, in het tweede tabblad, en dan de eerste optie. Ja? Oké. En dan moet je nog dat laatste ding invullen hier, dat laatste lege vakje. En dan moet je een X invullen. En als je dit doet, dan krijg je de hellinggrafiek. Wow. Mooi, hè? Nou, dit is eigenlijk ook de uitleg voor de volgende keer. Dus de volgende les wil ik even wat van de sommen die je nu moet maken bespreken, om te kijken of dat helder is. En het laatste stukje uitleggen wat ik hier eigenlijk niet heb uitgelegd. En dit gaan we gewoon nog een keertje doen als herhaling. Vinden jullie dat goed? Oké. Zijn er nog vragen of opmerkingen? Oké, dan gaan we afsluiten. Dankjewel voor de aandacht. Tot de volgende keer. Dag. Dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen snel die huil. Pieter maakt je huiswerk. Hij kan zien als je het onverschrijft. Hij kan zien als je het onverschrijft. Meneer Snel, broer, ja, dat is een feit. HBO of universiteit. Meneer Snel, die zorgt dat jij bereikt. Tienen halen, je zal niet gaan vallen. Deze les is gratis, je gaat niet betalen. Op meneer Snel valt niet te haten. Vertel je moeder of vertel je vader. Ja, dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen snel die huil. Pieter maakt je huiswerk. Hij kan zien als je het onverschrijft.